Waar is de draak? Elk jaar op de eerste dag van de zomer ging kleine Joris als een haas op pad om zijn grootvader een bezoek te brengen. De oude man had een hond die Cleo heette en een werkplaats vol wonderen. Hij kon alles wat Joris maar wilde uit hout beitelen, vliegers, klokken, fluiten, violen en prachtige houten draken. En onder het beitelen vertelde grootvader wonderbaarlijke verhalen over een reusachtige oude draak die in de bergen woonde. Hij kon zo beeldend vertellen dat Joris de draak bijna kon zien. Maar dit jaar, toen grootvader aan het eind van zijn verhalen was gekomen, vroeg Joris: "Denk je dat ik misschien te oud ben om in draken te geloven?" "Zien is geloven," riep grootvader uit. "Het is tijd om je mee te nemen op drakenjacht." Hij vroeg Joris om een hele verzameling vreemde voorwerpen naar zijn boot te brengen. Een telescoop, een paraplu, een vergrootglas en een oude vergeelde kaart. Ten slotte zette grootvader een hoed met een lange donzige veer op. "Dit is mijn drakenjagershoed," zei hij grinnikend. En daar gingen ze op drakenjacht. Joris zat zo barstensvol vragen dat het een wonder was dat hij niet uit elkaar plofte. "Is het een grote draak?" vroeg Joris. "Zo groot als de hemel," bulderde grootvader. "Dan moet hij makkelijk te zien zijn," zei Joris. "Oh nee, helemaal niet," antwoordde grootvader. "Om een draak te zien moet je in alle hoeken en gaten zoeken en er altijd heilig in geloven." Toen de avond viel, legden ze de boot vast en gingen op zoek naar een mooi plekje om te slapen. Nadat ze zich op de oever hadden geïnstalleerd, keken Joris, grootvader en Cleo naar de donkere hemel boven hen. "Kijk, grootvader," fluisterde Joris, terwijl hij naar de sterren wees. "Wie is dat daarboven, naar ons knipoogt?" "Ach ja," zuchtte grootvader, "wat een prachtige maan." Ze sliepen allemaal heerlijk, ze droomden allemaal van draken. En Cleo snurkte zo hard dat het leek alsof de grond onder hen schokte en schudde. De volgende ochtend was grootvaders boot spoorloos verdwenen. "Heeft de draak dat gedaan?" vroeg Joris zich hardop af. "Onmogelijk," bromde grootvader, die een beetje bijziend was. "Draken laten altijd voetsporen achter." "En draken wonen altijd boven op een berg," zei grootvader, terwijl hij met een ferme pas een pad opliep. Een staart," riep Joris uit, terwijl hij de oude man probeerde bij te benen. "We hebben geen tijd voor taart," hijgde grootvader. "We zijn op drakenjacht." "Spuwen draken vuur?" pufte Joris. "Absoluut niet," piepte grootvader. Hij zette zijn drakenjagershoed af en wiste zich het zweet van zijn voorhoofd. "Lieve help, wat is het heet vandaag." Toen ze de top van de berg hadden bereikt, wist Joris zeker dat hij in draken geloofde. Hij wees met zijn vinger en riep: "Zijn oog, zijn oog!" "Ja, ja, het is hoog," zei grootvader, die een beetje hardhorend was. "Draken wonen altijd hoog." De mond," gilde Joris. "Van een grot," riep grootvader. "Dus daar heeft die draak zich verstopt." En met die woorden stormde hij de duisternis in, zijn paraplu boven zijn hoofd, heen en weer zwaaiend. Joris gilde het uit, Cleo blafte, maar het was te laat. Misschien was het drakenhooikoorts, misschien was het drakenverkoudheid. Het zou ook heel goed de lange pluizige veer op grootvaders drakenjagershoed geweest kunnen zijn. Wat het ook was, het maakte de draak zo hard aan het niezen dat de berg op zijn grondvesten schudden. "Er staat hier een heel stevig briesje," brulde de grootvader, terwijl hij over Joris en Cleo heen tuimelde. De drakenjacht was voorbij. "Volgend jaar zoeken we in nog meer hoeken en gaten en geloven we er nog heiliger in," riep grootvader uit. "Dan krijgen we vast en zeker een draak te zien." "Vast en zeker," grinnikte Joris. Hij pakte grootvaders hand beet en knipoogde naar Cleo. "Want zien is geloven. Hoeveel verborgen draken heb jij in dit boek gezien?"